Ja, mooi dat je weer zeggen naar je net op vreed. We praten hier over een nieuw fenomeen, de nieuwe Eermen. En dat doen we met een familie die toch pure pech onder de Jermoedergrens libbert. En nou dus naar de voedselbank mat. En je zegt hier al een computer staan. Dat is haast echt heel speciaal. Want voor het eerst spelen wij de Grutte Pier Game. En vanzelfs rieden we weer wat dit keer de mystery guest is. Maar nou eerst rousen we in no time door de Wieken van Friesland. De Nouveau Riche, de nieuwe Rieken, daar het elke niet wel eens wat van je hebt. Maar er is nou ook een nieuwe groep en dat heet de Nouveau Pauvre. De nieuwe Eermen. Gewone mensen, liek jou en ik, maar dan mooi normaal inkomen, die door de crisis in de problemen rekken binnen. En daarom nou bij de voedselbank onklopje met varieten. Bij mij aan tafel zitten John en Wendy, Jannega uit Drachten. Zij jaren bij die tannemende groep van nieuwe Eermen. En Harry Tjeertsma hij is vastzitter van de voedselbank in Smellingeloon. Ja, Tjeertsma, ik begin even met jou, want het is een uitdrukking in nieuwe Eermen. Het klinkt een beetje apart, maar wat is nou correct de definitie? Waar vallen er onder? Ja, dat zijn precies zoals je al aangegeven hebt. Dat zijn de mensen die door toedoen van allerlei zaken hun baan zijn kwijtgeraakt. Die meestal ook, omdat je praat over wel eens dubbele inkomens, ook nog te zitten met dingen die ze aangeschaft hebben daarvoor. Bijvoorbeeld een huis en met een te hoge hypotheek komen te zitten. Ook wel mensen die net van baan zijn veranderd, van Holland naar Friesland zijn gegaan en die dan met 2 huizen komen te zitten. Ja, en hoeveel bindt dat er nou in Friesland? Hoe groot is die groep? Ik heb de getallen, en dat wil ik nadrukkelijk zeggen, voor Drachten wat specifieker bij elkaar. Voor Drachten hebben wij 170 gezinnen. En van die 170 gezinnen die gebruik maken van de voedselbank zijn er 17 gezinnen die daar onder die groep horen. Nou, als ik dan denk dat wij in Drachten dan de Friese voedselbanken samen, en dat zijn helaas de 14 Friese voedselbanken zonder Leeuwarden en Harlingen. Dus die getallen liggen een beetje moeilijk. Maar in heel Friesland praten wij over 1700 gezinnen die voorzien worden via de voedselbank van voedsel. 1700 gezinnen die... Ja, en daar denk ik ongeveer zo'n 10% die dan onder de nieuwe groep horen. Ja. En wij zien op het ogenblik ook dat die groei er enorm in zit. En dat is vooral deze groep. Ja, deze groep. En Jim zit hier rond tafel. En dat vind ik heel dapper, want het is heel dreigend mensen te vinden die er überhaupt over vertellen willen. Het begint op een gegeven moment met 2 huizen. Je hebt een huis verkocht, nou dat gaat dan mis bij de Cape. Een nieuw huis kocht in Drachten, 2 huizen en dan wist je ontsluiten als militair. Ja. Wanneer kwam dat moment dat je dacht van ja, nou zitten we helemaal met de handen in het hier? Dat moment, ja goed, je zit natuurlijk al continu met de handen in het haar in verband met financiële problemen. Je hebt 2 hypotheken, je hebt op een gegeven moment geen inkomen meer. Ja goed, en dan praat je erover en uit het schaamtegevoel denk je van nou, we doen het absoluut niet. Je wilt het ook zo lang mogelijk uitstellen, want je schaamt je gewoon voor de buitenwereld. Echt, wij besloten op een gegeven moment, hebben we het tij laten keren en we zijn bij de voorzitter zijn we aangeklopt. Bij de voedselbank. Bij de voedselbank. Maar ik wil even naar je situatie, want we maar wel ontdenken. Wat is bijvoorbeeld het bestedingspatroon wat je hem hebt per week? Wendy? Ja? Nou, ik denk 15 euro. Per week? Ongeveer per week, ja. En hoe kan dat? Waar gaat het geld in dan? Natuurlijk dan 2 hypotheken. En het probleem is, door toedoen van een ander, van een bedrijf uit Drachten, zijn we opgelicht. En die nam het huis niet af. Nou goed, dan kom je met 2 hypotheken te zitten. En 2 hypotheken is behoorlijk zwaar. En als militair zijnde, je ging op uitzending, je ging op oefening, had je redelijk inkomen. Echter wegbezuinigd en raak je een inkomen kwijt. Ja, en dan krijg je een uitkering. Ja. En, want hoeveel ben je, Wendy? 3 ben. 3 ben? Ja. En hoe oud? 9, 13 en 15. Dus dat zijn jongens en een famke en ja. Die hebben dus aardig wat nodig. Maar 15 euro per week, jeetje, wat mij dat verkeerd. Maar het varieert van 15 tot 50. 15 tot 50, ja. Kan het wezen. Ja. Wat kun je dan nog geven? Nou, eigenlijk niks. Niks? Nee. Nou, het belangrijkste is als je een keer wat koopt voor je kind,
dat een glimlach op het kind zijn gezicht weer te geven is. En wij hoeven niet zozeer nieuwe kleren of wat dan ook. Als de kinderen een beetje fatsoenlijker bijlopen, dat is veel belangrijker. En de kinderen hebben een glimlach, dan ben ik helemaal blij. Ja, maar dat zelf wel, maar die vernemen dat denk ik wel, of net? Ja. Dat er wat is. Dan nemen ze zeker mee. Ja? Ja. Want hoe gaat dat dan bij hem thuis? Wordt er hoe praat? Ja, absoluut. Ja. We hebben zich voorbereid op eventueel schuldsanering. Want daar zit je hem nou nog net in? Nog net, nee. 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 Ja. Nog net. Oké. En nou ja, uiteindelijk dan is het zo, hè? En wat voor moment komt er dan bij Jim dat je hem zei van, nou maar we een stap zetten, we mat misschien die schaamte voorbij, nou maar we onkloppen bij de voedselbak. Gaan wie dat? We hebben een kenniskring bij ons, binnen Drachten. En een van die gezinnen zit ook bij de voedselbank. Lang gesprek gevoerd met deze mensen. Toen zijn we in aanmerking gekomen. We hebben een gesprek gevoerd met de voedselbank. En we zijn in aanmerking gekomen omdat we per maand gewoon een minimaal te besteden hebben. Ja. Ja, want door die 2 huizen dan want wat zin is er nog? Wat krijgt er nog aan uitkering? Ongeveer €1000. Ja. En daar is ik nog, dat zin is nog wat met die werk? Ja. Hoeveel ongeveer? Ja, het is heel persoonlijk, maar Ja, je zit hier toch. Dus... ja, oké. Nou ja, rond de 600 euro. Ja. Dus dan moet je hem veronkomen. En wat is die hypotheek van die 2 huizen? Dat alleen al is al 12,5. Ja. Dus dan heb je eigenlijk niks meer. Nee. En dan komen doorlessen nou. Ja, en dan heb je jonge bandjes. Maar ik schrik je van. Maar het schijnt vrij normaal te wezen, hè? Op het stuit dat mensen dus van 30, 40 euro in de weekend Ja. rondkomen matten. Wat zeggen jou al hier? Nou, het probleem is eigenlijk, het trieste is eigenlijk dat we maar zo'n kleine groep kunnen helpen. Want er zit natuurlijk een hele grote groep die ook nog eens een keer daar net boven zit. Als je dan komt, en wij hebben dus in Drachten hebben wij 9 screeners. Dat zijn allemaal goed opgeleide Screeners, mensen. Dat zijn mensen... het is in principe zo dat mensen kunnen zichzelf opgeven bij de voedselbank. En dan wordt er door de screeners een bezoek gebracht aan die mensen om dit soort bedragen te bepalen. Ja. En als je dan een gezin hebt met bijvoorbeeld 2 kinderen, dat is wel een voorbeeld. En die zitten net 5 euro erover, dan moet je nee zeggen. Dat 4 euro boppen wat? Boven het tarief wat daarvoor staat. Ja, maar wat is dat? Dat tarief is in Nederland op het ogenblik, dat is landelijk afgesproken, €175 voor een volwassene per maand. En voor een kind is dat variabel van welke leeftijd, van 25 tot 50 euro. Ja. Dan zit je voor een gemiddeld gezin met 2 kinderen op netto, dat is er makkelijk te praten over, en van zeg maar zo'n 60, 65 euro per week. En voor dat geld moet dan de kleding, het eten en drinken aangeschaft worden. En wat dan het trieste ook nog is, daar praten we nog niet eens over. Die kinderen die in het verleden, vooral voor deze groep, gewend zijn om naar hockey te gaan. Ja. Gewend zijn om met vakantie te gaan. Gewend zijn om allerlei andere sporten te doen. Ja, want dat is heel duidelijk, hè? Maar die Nijerieken, de mensen hebben vaak koerd leeft. Ja. De wie niks van de hond misschien een te hege hypotheek, baan kwijt en dan komen ze dus echt helemaal in de problemen. Ja. Is dat denk je jou wat een beetje de achtergrond is van deze groep? Dat ze altijd wel een goed niveau gewoon hebben? Ja, dat is een heel groot probleem voor deze groep. In tegenstelling, maar dan moet ik natuurlijk ook zeggen, tot de groep die al langer bekend was. Maar dat zijn de mensen die jaar in, jaar uit in deze armoede. Die kunnen zich in het begin nog wel redden met een wasmachine die nog steeds goed gaat. Maar als je langer in die armoede terechtkomt, dan komen er nog veel grotere problemen. Ja. Maar ook andere problemen. Okay. Nou, Jim komt dus bij de voedselbank. Ik wie er nieuwsgierig naar. Ik heb het nooit west. We hebben een krat met mij. Zullen we mij pakken? Zetten we hem op tafel. Dan kunnen we even zien wat erin zit. Wendy, we wisten nog blied van, dit is ballen, dit krentenpofjes. Nou, dat sowieso. We wisten nog blied van. Als dat bijvoorbeeld... ballen. En koffie. Koffie zit erin, ja? Ja. En wat hebben we hier nog meer? Je appels. Je appels? Ja. En bientjes? Van de week kregen wij zo'n kerstletter, zo'n boterletter. Nou, dat hebben wij de hele tijd niet gegeten. Nou, dat is gewoon een feest voor ons. Ja, hè? Ja. En ik denk, wat de voorzitter ook vertelde, het schaamtegevoel moet een keer afgelopen wezen. Er zijn zat mensen hier in Friesland die echt beneden het minimum leven. En wij zijn echt de leveranciers dankbaar dat wij alles krijgen van deze mensen, voor ons. Ja, maar dat kun je wel steeds. Ik zet de krat er even aan, want dan kun je daar wat beter zien. God, het kind komt weer nog even. Het is wel zwier. Zit daar nog wat in? Ja. Zo. Want ja, dat kist wel steeds, de schaamte. Maar hoeveel mensen weten dat bij je om jou? Weet elke niet het? Nee. Mijn beste vriendin is ik wat limpas achterkwam. Ja. En hoe kwamen ze erachter dan? Omdat ik het uiteindelijk dan toch maar verteld heb.
Maar die wist het nog net. Nee? Die wist het dus net? Nee. Ja. Maar ik ben er flap uit. Ik zeg het gewoon, ja, dat is gewoon een feit. Ik schaam me er niet voor. Ik bedoel, ik ben blij dat deze mensen er zijn, absoluut. Ja, maar kun je het al uitlezen hoe groot die drempel voor die wie om bijvoorbeeld naar de voedselbank te gaan? Hoe ging dat de eerste keer dat ze daar kwamen? Ja, een hele dikke brok in mijn keel en het laus binnen een minuut weer naar buiten. Zo snel mogelijk weer eruit. In een hoekje steen gaan en... En waarom wie dat? Ja, ik schaam me mee. En ik trots dat ze erheen moest om hun hoorn op te horen? Ja. Maar ja, je moet dat spul toch ophellen. Hoe doe je het dan? Dat liet ik John wel. Ja, dus dat? Ja, absoluut. Want ook viel dat net zo? Ja, natuurlijk heb je wel een schaamtegevoel, vooral de eerste keer. Maar je weet dat er meer Nederlanders zijn die naar de voedselbank gaan. Natuurlijk, deze keuze hebben wij zelf niet gemaakt. Dus ja, ik schaam me er niet voor. Nee. Maar ja, dood is wel. Ik ben wel blij dat het er is. Want zonder dat... Ja, weer het nog veel moeilijker. Ja, want wat kun je van €30 in een week? Wat kun je dan maar? Heel weinig en goed rekken je. En zoveel mogelijk besteden aan de kinderen. Ja, want de ben je met de kleine, hè? Die wil op een sport. Sinterklaas komt er gewoon. Ja. Ja, nou, sport via Stichting Leergeld zijn we aangemeld. Ook via de voorzitter hebben we dat te horen gekregen. Dus ik heb gewoon gebeld en afspraak gemaakt en de kinderen sporten. Ja, maar Sinterklaas. Hoe doe je dat dan? Kleinigheidje. Zij spaart, zij spaart. Dat kist toch nog? Nou, dat heb ik natuurlijk wel in het verleden opgespaard. Net van de laatste tijd, Nee. want zo lang zitten we natuurlijk nog net bij de voedselbank. Nee. Maar godzijdank heb ik dat niet. Ja, Het is net volle, dus ik kan wel iets krijgen. Maar het is net als voorgaande jaren dat het echt uitgebreid is. nee. Zeg Maar Nee. er is dus wat. Ja. Het is iets. Ja. En want jou altijd dat ik een soort van waarde giet, dat dat nog in ieder geval dwang is? Ja. Ja, absoluut. Ja, en de glimlach op de ogen van de kind, ja, dat maakt mij ook weer blij. Heel Ja. simpel. Want daar is er redelijk positief nog in. Tenminste, dan heb ik het gevoel. Hey, Ja, ik ben ik vind redelijk helemaal positief. Wendy dat ik wel moeite mee heb om erover te praten. Ja. En dan, ik heb hij aan de telefoon en zo. Nou, ik wilde het gewoon vertellen. Ja, dus absoluut. met de kleerwezen met de schaamte zo, dat is te krek. Ja. Maar hoe hard moet erin? Door positief blijven en te communiceren, relativeren, met de kinderen omgaan. We hebben nou weer uitgevonden hoe een dambord werkt in plaats van een computer. Ja. Nou, hoe tof is dat? Ik denk dat we 2 uur aan het dammen zijn geweest met z'n allen. Ja. Nou, die glimlach op die kinderen hun ogen. Ja, papa die verliest een paar keer. Nou, ja, dat is jammer. Ja. Dat is nooit de bedoeling. Maar dat smiet het dus op. Dat je weer Absoluut. wat meer back to the basic. Back to basic, hutten bouwen en gaan met je banaan. Ja. Ja, absoluut. Ja, nou is het extra en dat is een reclame. En daar wordt er al op inspelen. Misschien heb je hem wel zien en misschien de mensen in het publiek ook wel. Dat is op een bepaalde wijze, ja, kun je van zeggen van de wordt gek maar stutsen, maar je kan ook zeggen, nou het positieve ervan. Zullen wij even zien, we hebben een compilatie van die reclame maken. Wie had dat gedacht? Van genoeg piek op de bank naar nog maar 1 piek in de boom. Daarom vier ik nu alle feestdagen in één. Dat is lekker voordelig. En minder schoonfamilie. Ja, wie had dat gedacht? Van Villawijk naar Krantenwijk. Ja, wie had dat gedacht? Van een X5 naar lijn 5. Oh, maar ik vind het heerlijk hoor. Een soort ontdekkingsreis. Business class. Hier, die shop nog steeds op de PC. Ja, je kinderen om uitzien. Ja. Ja, dat doe je Mac. Ja. Ja, Of is het ook wel zoer? ja, ik vind het, nee, ik vind Het het is de realiteit. absoluut niet. Het is gewoon de realiteit. En goed, financieel zijn we arm. Laten we daarop houden. Wij zijn gezond. We hebben 3 gezonde kinderen. Dus dan zijn we rijk in. Ja. U had vorige week heeft u een ander verhaal gehoord. Die mensen die moeten iemand missen. Die hebben veel meer armoede. Financieel gezien niet. Alleen ons gezin blijft samen. En dat is ook heel wat waard. Ja. Want zie je het maar, jij zegt natuurlijk ook de oorkant van het verhaal, want deze badje binnen net zonder dat je hem leveranciers. Wat vind je daarvan? Is er toch wel weer wat solidariteit? Groeit Ja, dat merk ik. Wij zijn vanuit Drachten verzorgen wij dus die 14 voedselbanken voor voedsel. En we zijn ongeveer 3 jaar geleden voor de eerste keer begonnen om een actie bij een supermarkt. En het opvallende was dat 40% van het publiek wat daar kwam, was positief over de voedselbank. Ja. Vandaag zijn we weer bezig bij een supermarkt in Drachten en morgen. En ik zit dan op een aantal van 80, 90%. En als ik dan die mensen bedank dat ze dat voedsel kopen
en ons dat geven, dan zeggen ze tegen mij van bedankt. Jullie moeten bedankt worden voor al het werk wat jullie doen, want het is een prachtige actie. We hebben een wokrestaurant, ik noem maar een voorbeeld, die dan voedsel elke avond invriest voor ons. Wij komen het 1 keer in de week ophalen en wij geven de mensen rijst, wat we dus eigenlijk kopen, zou je kunnen zeggen, geven wij erbij en die mensen hebben dan een maaltijd. Ja, maar het trieste in Nederland is gewoon dat wij 4,4 miljard aan eten weggooien. Daarvan is de helft vanuit de industrie, maar de helft bij de mensen thuis. En daarom is die voedselbank zo belangrijk, dat wij veel meer voedsel zouden kunnen krijgen van wat we nu krijgen, om een stuk van die 4,4 miljard te krijgen. Dat is op het ogenblik maar 2%. Maar met al die acties bij de supermarkten kunnen wij geweldig veel mensen helpen. En ik ben echt, we zijn er nog lang niet. Ik verwacht die enorme toename die er nu al is, die groeit nog steeds. Ja, die groeit nog steeds. Het laatste wordt dus aan jou. Adje, ik hoop oer 4-4 weer een baan hebben en misschien u de schulden binnen. Hoe zit je dan op dit titel op? Ik hoop positief. Maar vooralsnog, ja, ik moet een baan hebben, heel simpel. Ja. En mocht ik er wel heel goed uitkomen, dan ben ik de eerste die zegt van ik wil me vrijwillig aanmelden. Want bij de voedselbank om andere mensen te kunnen helpen. Zo positief sta ik in het leven. Nou, Tiere, dank voor je verhaal. Heel speciaal en bijzonder dat je hem diende. En ik hoop echt dat je hem eruit komt. Jo, ik bedankt voor je komst. Ja, nou, en dan hoop ik dat Sinterklaas nog een beetje aardig voor je is. Hè? Dat zou mooi wezen. Ja, nou, je hebt hem achter mij de man, hier, maar die computer. Want wat jou daar zeggen is eigenlijk een primeur. Want voor het eerst kunnen we zien hoe de game Grutte Pier werkt. Het is ontwikkeld door het lijouterbedrijf Triangle Studios. En het doel is om van uw Grutte Pier, uw held, een internationale held te maken. Ja. Sahien, je bent lekker bezig. Ja, we zijn al eventjes flink bezig hier. Ben er al mensen uit het publiek die het eventjes aan het oefenen wist, hè? Nou, we zijn nog tot nu toe zelf aan het opwarmen geweest, maar iedereen komt zo meteen even van de beurt. Ja, want Gerard die is aan de gong. Ja. En die is aan het hakken met Grutte Pier. En dat ziet er natuurlijk het ziet er heftig uit. Ja, waar ben wij eigenlijk nou? Nou, wat je nu ziet is eigenlijk de omgeving, de boerderij van Grutte Pier. Het speelt zich af in en om Kimswerd, eigenlijk in Friesland van de 16e eeuw. En nou, je ziet het eigenlijk, er is een hele hoop aan de hand. Jacques. De boerderij staat in de brand. De vijanden die hebben eigenlijk de boerderij bezet. Dus het is nu aan Pier om iedereen te verslaan en erachter te komen hoe het verhaal verder gaat. Ja, want Grutte Pier, dat bleut natuurlijk het verhaal van uw eigen Grutte Pier. Ja, precies. En nou ja, vertel eens eventjes, wat komt hij al het zin in dit speeltje? Nou, kijk, Pier begint natuurlijk als een redelijk vredige boer. Maar op een gegeven moment, in die tijd was er gewoon een hele hoop... ja, dat gebeurt er nou. Hij tilt nou hierop en die... Ja, die kan gebruikt worden ook als projectiel. Mensen kunnen gegooid worden, ook om de vijand schrik aan te jagen. En wat je eigenlijk ziet is Pier die mannen om zich heen verzamelt en eigenlijk de strijd aangaat tegen de bezetters van het land. Ja, de Zwarte Hoop, hè? Precies, de arme Zwarte Hoop, zo heet de groep van Pier die om zich heen heeft verzameld. Hij begint als boer, maar hij groeit dus uit tot een krijger en eigenlijk een soort volkslegende. Ja, mooi, kijk eens, muziekje. Ja, Gerard, kist wel even naar de corner. Misschien best wel wat game verslaafd, maar ik wip die er nog even hoor. Oh, wacht. Nou, we gaan zo lopen. Ik heb wel een beetje oefend. Met deze toetsen kun je lopen. Oh, ja. En inderdaad met de muis kan je slaan. Ja, dat is ook een pittige vijand. Nou, je brengt het er goed vanaf. Achterin heb je nog de boogschutters. Oh, de boogschutters. Ja, ik ren even voort. Als je dit hek al even oefent krijgt. Dat is het mooie van mijn werk. Ja, precies. Maar hoe komt dit nou dat hij er... Hoe is Grutte Pier nou in maken? Want dit... Ja, wij hebben eigenlijk, wat we gedaan hebben, is heel veel onderzoek ook naar hoe werd er in die tijd gevochten, wat voor wapens werden er gebruikt. Ja. En uiteindelijk hebben we dus iemand gevonden uit Hilversum, die ook wereldkampioen is met middeleeuws zwaardvechten. Ja. En die heeft ons dus eigenlijk geholpen met het overzetten van de beelden, de animaties van de echte wereld naar het spel. Ja, daar ben beelden van, hè? Dat die man on the gong is? Ja, precies. En dat is Zeggen we die nou? Ja, die beelden zie je nu. Nou Gerard, is dan maar weer verder, want deze Grutte die hakt mij in... Wat zien we daarop op die beeld? Nou, je ziet eigenlijk dus dat die man die zit in een pak. En zijn bewegingen die worden omgezet naar een digitaal beeld. Dat komt dan vervolgens bij ons terecht. En wij zorgen ervoor dat het weer in het spel terechtkomt. Ja. Nou, zo weten we natuurlijk ook dat de bewegingen die in het spel zitten, ook al ziet het er allemaal cartoonesk uit en getekend uit, we willen wel dat de content die erin zit, dus de inhoud, die moet zo dicht mogelijk bij de werkelijkheid staan. En heeft hij echt maar het Grutte zwut van Grutte Pier maken we? Daar dat ding is heel look. Ja, precies. Dat is natuurlijk een element dat is onmisbaar in zo'n spel. In de werkelijkheid weten we dat het zwaard waarschijnlijk gebruikt werd als een soort ceremonieel stuk. Maar in onze versie van Grutte Pier moet hij natuurlijk gewoon dat zwaard gebruiken. Ja. Want het is wel heel speciaal dat je een Fries verhaal internationaal brengen willen.
Want waar maakt dit nou aan zijn spelen? Want ik ben in Japan en in Amerika en neem maar op. Het liefst overal. We willen eigenlijk deze game wereldwijd neerzetten. En dat betekent dat het voor ons dus een taak is over hoe zorgen we ervoor dat dit bij iedereen leuk gevonden wordt. Nou, het mooie daarvan is dat het verhaal over Kuttepier is eigenlijk heel universeel. Het gaat een beetje over, een Braveheart-achtig iets, hè? Ja, inderdaad. Het is iets wat heel hoop mensen gewoon leuk en interessant vinden. En daarom laten we in deze demo ook een hele hoop van het gevecht zien, van de interactie. Omdat het is iets wat internationaal natuurlijk aanspreekt. Wij weten dat het over Kuttepier gaat en het verhaal komt er zo goed mogelijk in. En dit is waar we nu staan. Ja, maar wat heeft dit nou kosten bijvoorbeeld alleen nog om dit al te tekenen en te dwan? Nou, als je alleen maar praat over de tijd. We zijn sinds 2008 al bezig met onderzoeken, research. Nou, hoe moet het eruit gaan zien? Waar moet het verhaal over gaan? Welke karakters komen erbij kijken? Je bent in Kims het West, hè? Om te zien we zijn naar Kims toe gegaan en we hebben zoveel mogelijk details opgenomen over wat is er nog uit die tijd? Kun je nog iets terugvinden? En gelukkig was het ook zo. En dat kunnen wij dan ook weer in het spel stoppen. Ja. Maar je ziet je dus nou nog mensen die Guild aan kennen? Ja, precies. Wij zijn op dit moment aan het praten met internationale partijen. Eigenlijk waarvan we zeggen van jongens, help ons nou met het spel in de markt te zetten. Niet alleen financiering, maar ook voor een gedeelte marketing en steun, zeg maar. Want des te meer mensen over het spel horen, des te groter de kans ook is dat het succesvol wordt. En waar is het dan maar te vergelijken als dit een succesverhaal met wat ze speelt zien? Ja, wij vinden dat het heel erg lijkt op games als Fable en Zelda, ook qua actie, maar ook zeker qua avontuur. Want wat je nu ziet is een hele hoop actie, maar er zit zoveel in voor mensen die meer willen weten van deze wereld. Ja, en als je dat Guild krijgt, dan bouw je hem uit. En het is natuurlijk Sinterklaas die het. Precies. Wanneer luidt het dan in de winkel? Nou, deze is nog niet te koop, maar voor de mensen die ons willen helpen hebben we wel een optie. Het boek is onlangs verschenen. Als je een exemplaar koopt, dan help je ons ook met het bouwen van het spel. Ja, kijk eens, dat was ik al. Dat was ik alweer. Hoe is het, jongen? Sinterklaas. Ach, dag mensen. Ach, Roelof, wat ben je weer groot geworden. Mooi dat je hier binnen. Kijk eens even, wat gezellig dat we hier weer mogen zijn. Kan ik al beginnen, die ene minuut? Nee, ben jou hier voor een minuut? Ja, ik kom hier voor de minuut. Oké. Nou, het is nog net zo vier. Want de beste mensen, nog niet? Nee, nog net. Sinterklaas, jou mooi aan zijn eerste leven, precies dit speeltje van. En dan zie ik nou even het publiek naar de Mystery Guest. Ja, van Doria, Kuttepier. Familie? Zo'n klein schermpje. Dat is knap. Geef maar even zitten. Dan rieden wij naar de Mystery Guest. Ja, nou, dan kan Sinterklaas even mooi zien. Het is die tijdgenoot volgens mij helpen. Zorgen wij eventjes wat de Mystery Guest is. Ja, de Mystery Guest. Ik zal hier eens even zien. Misschien heb je een idee. Wil je een vraag stellen? Nou, je bent een vrouw. Met je vreemd, ben je een vrouw? Ben je een vrouw? Ja. Heb je een idee? Ben ik op de televisie? Soms. Nou, misschien zorgen je mensen het wat beter. Heb je een idee? Zeg je toch eens maar. Ik denk Griet Wiersma. Is het Griet Wiersma? Ja! Nou ja, dat weet ik net zo dreig, hè? Ik zeg het voor dadelijk. Ja, Griet, kom verder. Hoi. Ja. Ja, ik wie wat stoppen achter de pieten. Ah, joh. Nou, hoi. Hallo. Leuk, dat is de best. Ja. Nou, Sinterklaas. Je best. Ja, of wat ben je ook groot geworden? Neemt Sinterklaas dit nou alweer roer? Ik kan zo mooi zingen altijd. Griet, kom zitten. Neemt die oude man het weer roer? Ja, nou ja, dat ben ik. Ja, ga samen zitten en ik kies van de meid wat zou draaien. Ja, roulette. Ja, ik had het jongen. En? Roulette. Nou ja, binnen dingen die we net van die witte maaien? Volgens mij best wel hier op een boek, toch? Ja. Zullen wij hem draaien, Piet? Was het al hem draaien? Ja, dat wil ik wel heel graag. Die kant. Ja, draai maar. 1, 2. Oké, de witte. Nou, dat Griet vraag. Ga je maar eens maar even precies weer wat hoort van. Ja? Doe mij. Ik mag me ook nog concentreren hier. Ik pak een oren. Nou, het begint al leuk. Het begint al mooi. Mensen met een beheiding moeten zo volle mogelijk meedoen in de maatschappij. Ja, dat kennen wel. Dat het in hun macht leidt wel. Ja, ik denk deze vragen net, hè? Dus nee, ik zit nog even nooit te denken. Dus zit ik te denken om een antwoord. Hoe zou ik dat antwoorden? Ja. Want als het mensen in hun macht leidt, dat mensen het meedoen kennen, dan soort mooi wijs dat ze mij draaien. Ja. Want wat is die? Is dat een soort met mensen met een beheiding? Nou, een soort. Ik treed wel op van mensen met een beheiding. En dat is een feestje op zich. Ja? Ja, dat is prachtig. Dat is ze is puur. Ik had er een vestkoers geschreven.
van in die ergens die het antwoord. En dat is ik zo. Als ze op die aankomen en ze roepen die jongen, dan smelt je voort. Want het is, kom eens dat ze binnen. En ze denken net na en ze door hun eigen denkje. En dat is gewoon prachtig, dat is gewoon een feestje. En als er dan voor optreedt, dan is het vaak de leiding die zei dan... Dan blijven we mooi zitten en dan treedt Griet in voor de job. En ze knikken als knipmessen. Ja. En ik ga de eerste 2 letters eruit en dan... Ja, dat is geweldig. Dan denk ik, maar dat is wel dankbaar publiek. Ah, prachtig, prachtig. Ze hingen je om me en dat vind ik geweldig. Maar heeft ik iets in de familie wil maken? Of? Nee, net van die naad, nee. Oké. Nou, draai maar weer. Gaan we draaien? Ja, we gooien de tempo er gewoon in. Ja, jongen, ja. Dit... Nou, een beetje harder natuurlijk. Ik ben bang dat het ding van de tafel af. Nee, dat valt wel wat mooi. Gebeurt net? Nou, ik reed. Dit ben persoonlijke verhalen, Griet. Vragen. Nou, dat valt je van alles bij mij. Maar waar woest er nog wel eens een duet, jongen? Maar waar zou ik nog wel eens een duet, jongen? En net echt eventjes een spectaculaire. Misschien echt een dream. Dat zou ik wel heel leuk vinden, maar dat zelf wel net, dat weet natuurlijk nooit. Nou, misschien zit er nog wel in achter, dat scherm. Ja, je weet dat. Nee, wat ik nog heel leuk vond, dat is Celine Dion of zo. Dat lijkt me wel mooi. Dat vind ik een hele goeie Die Canadese zanger. Ja, dat vind ik geweldig, mees. En dat kan gewoon mees. En mees dit haar zelf bloot. Maar hoe weet je dat nou dan? Nou, ik had een keer een documentaire van haar zien. En dat is een meisje die bloot met beide voeten op een groensting. En dat is net een met Poha en zoals wat ik ken. Zei ze dat ik vandaag? Weet ik niet. Ja, dat kan ik niet killen. Ja, toch? Ik hoop dat ik komzak ben, want het is... nee, maar dat is toch wel een beetje een kenmerk. Hoe wil je komen, iepen wijzen en jezelf blijven. Ja, jezelf blijven. Ja. Is dat zaleerd vroeger? Nou, weet ik niet. Een mens is en een mens is had een mens is, denk ik. Jawel, maar ja, je mag net daar achter wij komen en in een beste jas komen en dan zei je van, nou, dan mag ik eens even zien. Wat zoek nog ik alweer zeggen? Nee. Het is al in puur natuur. Ja, net. Maar is dat je thuis van huis uit mooi bracht, suks? Ja, ik denk dat even zelf gang. Dat is net je bijbracht. Het is Savinzebeus thuis. Ik kom zei binnen en zag ik dat mij nou. Lekker in de woon, hè? Ja. Dan mag je net een volle poespas hebben. Nee, dat hoeft ik niet. Maar het gaat met de woorden niks uit te staan. Dat kennen we overal. Ja, nou ja, oké. Ja. Nou, maar daar zei ze het wel nog ja, even dat zelf wel. Dat zelf wel, ja. Nou, maar wel nog draai nog maar een keer. Ja. Weer erin. Ik kan gewoon vragen bedenken, hè? Ja, maar ik ben oorlogkleer voor. Ben je dan wel eens dronken? Ben ik wel eens dronken? Ja. Dat stik je net, dus die kan ja, ben ik wel eens dronken. Ik ga wel eens dat ik denk van, nou, ik opharen. Ja? Ja. Als jij dan ben je op tijd, hè? Het is net zo dat ik stroofel in de wees ergens omstap. Nee? Maar het is wel eens zo dat ik denk van, ja. Ja, kom op anekdotes, hè? Ja. Okay. Mag ik dat even vertellen? Ja, dat is wel even leuk. Dan hebben we hier gehad, dan winnen we in Spanje op vakantie. En dan winnen die bij weer naar heel lid. Jeremy. Ja, Sinterklaas weet het nog. Ja, maar die weer direct. En dat verriffelt hij gewoon. En we hebben de boel uitpakt en daaronder zit een cafeetje. En dat weer van Hans, dat weer een Nederlandse man. En we gaan er zitten en ik bestelde, nou ja, ik denk ik ben in Spanje, hè, door maar sangria. Ja. Nee, maar sangria, toen zei de man een halve liter of een liter nog. Ik zei, doe maar even mooi, jongen. Hè. Begin maar mijn Engels, kan net. Nou zit die vrouw daarnaast me, ze zei, doe je ook sangria? Ik zei, ja, nou, ze zullen we samen een halve liter doen. Nou, ik denk, dan gaat ze eraan, hè. Dat ik jaarin hang je, hè. Dat valt wat uit, er zit wat vruchtjes in en ik dat wat... En we dienen een glasje, we dienen nog een glasje. En van dit weten we dat heel liter kop, hè. En wie krijgt limonade. Ja. En ik ging nergens slecht van. En toen de Grits naar de wc en wie in de waar. Ja? Ja. Ik stap van krukjouwheid en de gik. Ja? Nou, ik ging net, maar de hele wereld draaide mee. Ik zei, door die limonade dat, het is net al heel. Werkelijk, misschien ben ik toen nog meer in de jongerij raken, want ik ben jongen, dan weet je de hotel. Oh, dat is ook goed, ja. Ja, wie? Dat ben man die zei op het trapje, maar had hij nog eens een keer de kaptersjongen mee. Zo zit dat werkelijk, ja, dat weet ik wel. Maar doe dat ik wel vaak even van het jongen? Nee, net voor het jongen. Nee. Nou, dat niet. Ja, nee, dat niet. Mijn optreden doen we eigenlijk net. Maar dan doen we even in met de bezinning, met de organisatie even in en dan pakken we in en dan gaan we naar huis. Oké, nou, we drinken aanstrek nog even in, hè? Okay. Dan doen we het net zo mal. Maar draai nog maar even een keer, want we kunnen misschien nog meer vragen. Hij moet eigenlijk even op die roelen, op die joker, maar die eigenlijk even komen. Oh, dat kan maar net op. Ja, dit vind ik wel leuk. Het is wel een noffelijk bankje, joh. Ja. Hè? Kist hem wel mooi, nee, maar het het net meer... Kist hem wel mooi. Nee. Nou, het seizoen. Kist hem broeken. Ik heb skimmy nog van Fries Kinder.
Nee. Ja. Nee, natuurlijk Ja, net. en die oren, die vogels. Nee, dat is net even de grieze vogels. Nee, dat ben ik net. Oké. Nee, maar waarom zal ik nog meer nog van het hinder? Nou ja, hoe vaak is het? Waar nog van je Fries hinder? Ja, maar van het versje, van het jongen Hey, heel jongen, nee, tijd. dat staat altijd nog geweldig. Ik heb hier gegaan, dan ran ik in Dokkum. En dat vertel ik dan wel vaker. Ik ben optreden voor de staan, want uit de laat. En ik reageerde, er kwam een vrouwtje, die helpt me. Ze zei, zo, ik dat goed, ben je ook Fries kinder? Nou, ik zei, ik ben er nog niet achterkant, maar verder ben ik het wel. Ja? Ja. Maar hij mij net een hekel om kregen, want dat is mijn, daar ben ik mee bekend geworden. En dat is, dat mij nooit een hekel om kregen, hoor op man. Nee, oké, Dat dus die vinden we weer in de top 100. Ik doe nog even niet, hè? Dat hebben we net, hè? Dat laat je horen. Ja, dat vind ik wel. Waarom draaien we onder ding? Dus ik nee, zeg het kan maar het skelen. Het is al hier dat hebben ze betoogd, maar dat loopt me niks van. Wordt het net een stiert voor een nieuw kapsel? Waarom? Daar weet ik net. Dat zit je gewoon. Ik ben solidair met betoogd. Sinterklaas. Ik ben solidair met Sinterklaas. Ja? Ik zou haast een meter op zetten achter dat ding. Nee, maar dat hier, is het bloot dat altijd zo? Ja, weet ik net, jongen. Het valt op mijn best. Is het blondeerd? Is het blondeerd? Ja, het is blondeerd. Ja, weet ik. Ja. Oké. Ja. Was meer weten? No. Nee, ik ben er nog. Bedankt. Niks te danken. Begin Sinterklaas. Ja, tegen dank. Oké. Oh, bloemen zitten. Ja, ze komt weer aan. Ja, want Sinterklaas, die heeft een minuut gekregen en dat maakt hij dan ik nemen nou. Ja, Sinterklaas. Ja, wat ben ik nou? Ja, jou ben je. Oh. Sinterklaas. Ja, dat ben ik. Hoe gaat het met Grutte Pier trouwens? Nou, het gaat prima, hoor. De minuutrit. Ja, mooi. Nou, ik wil graag aandacht vragen voor ons optreden. En dat doen wij morgenmiddag. 2 toneelstukken in de Klameren in Workum. Begint om 1:30 en 3:00. En zondag, dan wordt het toch rot weer, zegt Piet Paulusma. Kom dan gezellig naar de Boerskip in Beesterswaag. Ook weer om 1:30 en 3:00. Maar je merkt wat zei ze? Ja, Sinterklaas doet ik mij. Sinterklaas doet ik mij. Ja, ik doe ook mee, ja. Ja. En jullie krijgen allemaal een verrassing. Ja, lekker smoeltjes. Smoeltjes. Ja, dus ik zou zeggen, je moet alle komen. Hé, jullie moeten allemaal komen. Ja, dat klopt. Allemaal komen. Gezellig. Enorm gezellig. Kom kinderen bij de Sint. Ja. Nou. Wie dat het je? Nog 16 seconden. Nog 16 seconden. Nou, Sinterklaas binnen ben je nog wat leef trouwens in Friesland. Ja, die zijn zeker lief, want vroeger niet. Toen kleine Roelof er nog was. Oh ja. Nou, dat Roelofje Loosma. Oh, ik heb mijn boek er vol van geschreven. Hij wilde altijd voor een omroep werken. Hey, Stond altijd in de etalage. Ja, dat moet je even afbreken, hè? Ja, wil je nou extra oproep van het kind dat? Stuur dan eventjes een mail naar neetopvreed@omroepfriesland.nl. Dit wie neet, ontnij wie gevreed. Kom die, wat ben die dingen? Oh, daar hebben ze. Sinterklaas bedankt. Ja, u ook bedankt. Geweldig. Dat je er weer. Prachtig mooi. Ik heb in een spel gezien. Ja, prachtig, hè?